Station Middelburg. Geopend op 1 maart 1872 aan het kanaal van Walcheren. Net binnen het nu historische stadscentrum. Aangelegd door de Staatsspoorwegen aan de staatslijn F. Nu beter bekend als de Zeeuwse lijn. De spoorlijn tussen Roosendaal en Vlissingen. Al rond 1840 waren er private plannen voor een spoorlijn met een station, omdat het toen niet meer zo goed ging met de stad. Na het verdwijnen van het Zeeuwse VOC-kantoor in Middelburg ging het van belangrijke havenstad achteruit. De haven slipte dicht en de welvaart kelderde. Er moest een station en spoorverbinding komen. Deze nieuwe verbinding moest een belangrijke impuls voor de welvaart van de stad worden. Toch kwamen de plannen in eerste instantie niet van de grond. Pas toen de Staatsspoorwegen zich ermee gingen bemoeien, werden de plannen concreet. Er werd nog wel een diplomatieke rel veroorzaakt. Er moesten dammen aangelegd worden in de Oosterschelde en het Sloe, waardoor België meende dat het scheepvaartverkeer tussen Antwerpen en het Roergebied zou hinderen. Ingenieur M. Simon kreeg de opdracht voor het stationsgebouw. Het moest een standaardstation worden, waarvan het ontwerp iets werd aangepast van het derde klasse ontwerp. Het station zou er hetzelfde uitzien als dat in Vlissingen, maar omdat Middelburg belangrijker was, zou dit een grote versie daarvan worden. Het betreft een voor die tijd eenvoudig en weinig vernieuwends gebouw. Symmetrisch, weinig decoraties, hoog middendeel met 2 vleugels en de destijds populaire rondboogstijl en sobere Romaanse ornamentiek. In de centrale hal bevond zich het kaartenkantoor, telegraafbureau en bagagebureau. Boven de centrale hal bevond zich de woning van de stationschef. In de centrale hal kun je nu nog zien waar het loket heeft gezeten. En er bevindt zich een deur. Deze deur leidt naar de oude woning van de stationschef boven de stationshal. De woning is er nog steeds, maar na het verdwijnen van de stationschef is hier niets meer gebeurd. De woning en de zolder staan dus al jaren leeg. Vanuit de woning had de stationschef een goed uitzicht over de treinloop en aan de voorzijde een mooi uitzicht naar de binnenstad. De woning zelf bestaat uit 7 kamers, een badkamer en een zolder waar de achterkant van de stationsklok te zien is. Het kanaal en het spoor moesten nieuwe handelsroutes opleveren naar binnen- en buitenland, zodat de stad weer zou opleven. Rond het station moesten daarom statige gebouwen, herenhuizen en hotels verrijzen, waardoor een representatief entree van de stad moest ontstaan. Vanuit de goederenloods op het emplacement konden goederen per trein vervoerd worden. Hoewel er hotels en fabrieken vestigden, goederen per spoor en schip getransporteerd konden worden, bleef een echte opleving van de stad uit. Pas vele jaren later, na de Tweede Wereldoorlog, begon de stad te groeien. Dit kwam door de aanleg van een autosnelweg en de deltawerken. Tijdens de oorlog zelf is het station gelukkig gespaard gebleven. Begin 20e eeuw kwamen de vakanties onder de Nederlanders op gang. Middelburg kwam bekend te staan als het middelpunt van Walcheren, een mooie binnenlandse vakantiebestemming. De functie van het station, de distributie van goederen, veranderde. Het werd meer een toeristenknooppunt. In het station werd aan de voorzijde met een uitbouw een restauratie gevestigd.
Ook kwam er een fietsenstalling met fietsenmaker. En de goederenloods werd verbouwd tot douanekantoor. In 1957 reed de eerste elektrische trein op de Zeeuwse lijn. Het stationsgebouw veranderde. Het station verloor zijn goederenfunctie, fabrieksterreinen rond het station transformeerden in woonwijken en de diverse gebouwtjes en het rangeerterrein werden gesloopt voor een parkeerplaats en busstation. Het was bij aanpassingen altijd passen en meten. Het station heeft namelijk geen stationsplein. Het station ligt direct aan het kanaal. Het busstation bevond zich vroeger aan de andere kant van het kanaal. Echter, door de vaak openstaande brug was het overstappen van trein naar bus vaak een uitdaging. Het gebouw lijkt sinds de bouw bijna niet veranderd te zijn en daarmee een prachtig voorbeeld van een 19e-eeuws Nederlands treinstation. Toch zijn er nog maar 2 sporen te vinden en is het tegenwoordig eigenlijk niet meer dan een simpele halte. Het pand komt enigszins vervallen over met achterstallig onderhoud, maar staat aan de vooravond van een grote verbouwing. Hierbij zullen de fundering en het gebouw zelf klaargestoomd worden voor de toekomst. Meer stations? Laat in de reacties weten van welk station jij meer zou willen zien. Abonneer je op dit kanaal om geen station te missen. Meer over de Zeeuwse lijn? Klik voor het boek De Zeeuwse Lijn op de link in de beschrijving van deze video.